Ik begin deze etappe bij station Mookmolenhoek en kom al snel weer op de route. Op landgoed Mokerheide ligt jachtslot Mokerheide. Het wordt omringd door een landgoed met een parkbos en sier- en moestuinen. Het jachtslot is in 1904 in Art Nouveau-stijl gebouwd naar ontwerp van de broers Oscar en Henry Leeuw junior in opdracht van Jan Jacob Lude. In 1910 verkocht Lude het jachtslot aan Anthony Marinus Vroeg, die er tot 1927 zou wonen. In de jaren 30 vestigde de congregatie Zusters van Dominicanessen van Bethany er een klooster. Tijdens de Tweede Wereldoorlog, in juni 1940, werd het slot op bevel van Rijkscommissaris Seyss-Inquart een buitenverblijf van de Duitse Waffen-SS. Nadat het gebied in september 1944 door de geallieerden werd bevrijd tijdens operatie Markenkaarde, gebruikten de Amerikanen het jachtslot en buitenterrein als tijdelijk krijgsgevangenkamp en diende het als verzamelpunt voor zweefvliegtuigenpiloten na de luchtlandingen. Na de oorlog, vanaf 1947, vingen de Betanië-zusters er uit huis geplaatste meisjes op en bouwden op het omringende landgoed woningen en een schoolgebouw. Het huis met landgoed kwam in 1985 in bezit van Natuurmonumenten. Nadat er 30 jaar in erfpacht een hotel-restaurant in gevestigd was, kwam het jachtslot leeg te staan. Tussen 2013 en 2023 werden door Natuurmonumenten de historische tuinen opgeknapt, kassen en het jachtslot gerestaureerd. Tijdens de grondige restauratie kreeg het gebouw zijn originele lichtroze kleur terug. Sinds juli 2023 zijn er weer een restaurant en zalen voor zakelijke en feestelijke bijeenkomsten in het jachtslot gevestigd. Heumensoord is een onderdeel van de keten van bossen tussen Nijmegen en Mook, die naar het oosten toe steeds rijker en gevarieerder worden, maar naar het westen toe steeds droger, armer en ook armer aan soorten. Heumensoord zelf wordt beheerd als een productiebos met uitheemse soorten. In het centrum van Heumensoord lagen lange tijd enkele heidetijrijnen, die begin 20e eeuw ongeveer een derde van het gebied bedekten. Later werden de meeste van deze heidegebieden omgevormd tot een enkele tientallen hectare grote grasvlakte ter accommodatie van de militairen tijdens de Nijmeegse Vierdaagse.
De Overasseltse en Hatertse Vennen is een vennengebied van circa 520 hectare in de gemeentes Heumen en Wijchen ten zuiden van Nijmegen. Het gebied bestaat uit zo'n 20 benoemde vennen en het omliggende rivierduin, heide- en bosgebied. Aan de rand van het gebied bevindt zich de 15e-eeuwse ruïne van de Sint-Walrikkapel en was in gebruik door monniken van de abdij van Sevelen-Zuursommen die in het gebied een priorij hadden. Het was een laat-gotische rechthoekige kapel. Naast de ruïne staat een zomereik die vereerd wordt als de koortsboom van Overasselt. Er is een legende over de hoofdman van de Hoemannen. Hij vroeg Sint Willibrord zijn zieke dochter te genezen en hing lapjes in een boom. De dochter genas en beide bekeerden zich uit dankbaarheid tot het christendom. De andere Hoemannen brachten de hoofdman en zijn dochter om door hun hut in brand te steken. Er werd een kruis geplaatst op deze plek. Ook Karel de Grote zou volgens de legende in 777 lapjes in de boom gehangen hebben.